Wat je leven doeltreffend maakt, is het groeien in het leven. Wie zich ontwikkelt, schrijft geen lege regels, maar vult stukken met betekenissen en streven. Door te groeien voeg je waarde toe aan elke adem, elke stap, elke keuze die je maakt. Slechts zij die aan innerlijke groei werken, halen het maximale uit het leven. Zij kennen het bestaansrecht dat in ieder ziel ontwaakt. Nieuwe vaardigheden, een frisse blik, een manier van kijken die door de lagen prikt, zetten de deuren open die voorheen gesloten leken. Interpretatie wordt kracht. Als inzicht je ogen open en bewustzijn je gedachten verlicht, gezonde hersenen groeien niet vanzelf. Je moet trainen, voeden, blijven bewegen. Want wie zijn geest vernieuwt, wordt sterker dan zijn verleden en vrijer in zijn heden. Blijf groeien, blijf leren. Want wie zijn denken durft te vormen, vormt het leven. En overstijgt het louter leven maar bestaan.